Alhamdulillah, alle lof is aan Allah subhanahu wa ta'ala, dat weer mogelijk maakt dat inshallah wij samen bij elkaar komen. En inshallah echt over iets dat 100% nodig is, moeten wij inshallah daarover praten. De afspraak was dat we praten eerst over Allah, niet van het Koran en Hadith, maar verstand, akkel, logica, of Allah bestaat, of is het één, of hoe hij eruit ziet, of deze universal is van zichzelf, het bestaan is van zichzelf, of er is paar goden, zoals wordt beschouwd. Alles kunnen we inshallah bi'idnillah met onze verstand antwoord geven. Voor zichzelf is het belangrijk dat ik zelf moet overtuigd zijn dat ik geloof in één Allah, zo is het Allah, ik kan het niet zien, waarom kan ik niet zien, het kan niet twee, het kan niet drie, het kan niks van zichzelf, alles moet ik zelf overtuigen, dan kan ik op het niveau van mijn kind aan mijn kind uitleggen en tegen een niet-moslim op hun niveau inshallah uit, dat is het dan heel mooi. En hierna inshallah, hopelijk als we vanavond klaar zijn, volgende week is echt beginnen we met tawhid. Met dat Allah één is, hoe en wat, de eigenschappen, de sifat en de asma'ul husna van Allah subhanahu wa ta'ala. Het kan één les zijn, kan twee zijn, daarna we gaan overschakelen naar de profeet sallallahu alaihi wasallam. Maar voor motivatie inshallah, ik wil een kleine biografie van een sahaba vertellen. Want dat geeft inshallah onze moed, onze iman wordt sterk. En die verhalen, die biografie heeft 4 rechten op ons. Het is niet een verhaal dat we moeten zeggen, oh die imam heeft een goed verhaal verteld. Kan je herinneren? Nee. Goed luisteren en daardoor onze iman moet sterk worden, wij moeten wakker worden. Wat hebben de sahaba gedaan? En vergelijken hun leven om mijn leven. Wat was het doel van hun? Wat is het doel van mij nu? Vergelijken. En daarna inshallah hetzelfde doen, maar met deze tijden. Niet de tijden van Sahaba. Wij wonen totaal in andere tijden. Dus wij moeten kijken naar hun. Dat is onze leidraad, dat is onze les. En wij gaan toepassen met hier in België, in Europa, in deze tijd. En het gaat om As-Salman al-Farsi radiyallahu anhu wa arda. Ik ga het heel kort maken, het is een heel zoete biografie, verhaal, maar tijd dringt, nu is bijna 20 minuten voorbij. Wie is hij? Hij is van Fars, vroeger Iran, Afghanistan, Tajikistan, Waarom, die landen waren Fars. Iran hoorde een van hen. Hij kwam van Asfahan, dat nu is in Iran. Wie was hij? Hij was de enige zoon van een rijke man, hoofdstam. Wat zei ze? Wie zij waren, die Iranezen toen, of Perzische mensen, allemaal Majus, vuuraanbidder. En de papa van Salman Farsi was verantwoordelijk voor die tempel, waar de vuur moet altijd aanblijven, de heilige vuur noemen ze dat. En wie moest daarvoor zorgen? Salman. Waarom? Hij was intelligent, hij was beschaafd, perfecte jongen, de enige jongen. En hij doet, en dat is heel, als je iemand dat moest doen, die had grote status tussen die mensen. Die jongen moest dat iedere dag doen. En bepaalde beweging, als je aanbidding tegen de vuur, deed hij en komt terug altijd en samen ook. Eén dag, subhanallah, hij komt onderweg, hij ziet een groep mensen, vreemde mensen, niet van Perzisch, maar andere mensen, zij doen andere dingen. En dat was voor hem interessant. Hij kijkt, hij wacht, daarna ging met die mensen praten. Wat hebben jullie gedaan? Zij zei, we waren bezig met aanbidding van de God, Allah. Zeg, oké, wie is dat? Wie zijn jullie? Zij zei, wij zijn christenen. Dat is onze religie. En natuurlijk, toen was nog muwahidin onder christenen. Dat zij geloofden in één Allah en de Isa a.s. als je profeet. Maar meeste was al met shirk, met andere zaken bezig, dat de God en de Vader, dat soort dingen. Maar was wel een kleine groepering van de christenen die toch muwahidin waren, goed waren. En onder hen was die mensen.
Toen Salman Farsi heeft dat gezien, die was echt prachtig. Hij zei, mag ik met jullie meedoen? Hij zei, kom. Paar dagen toen, iedere dag hij kwam bij de tempel, hij ging niet die vuur aansteken of wat zorgen, niks. Hij doet met hun. En het was prachtig. Nieuws komt bij de papa. Papa hoort dat, oh, mijn zoon gaat niet naar de tempel, de vuur is bijna aan het doven. Die ging achter hem, inderdaad, hij vindt Salman bij die groep mensen. Hij pakt aan zijn schouder naar huis. Enige zoon, echt een prachtige zoon, goede zoon. Nu door dit, hij heeft hem in een kamertje gesloten. Je mag niet meer buiten. Wat heb je gedaan? Je laat de eigen vuur achter en je gaat andere religie volgen? Dat kan toch niet? Subhanallah, hij was een paar dagen daar, misschien zonder eten of wat. Maar uiteindelijk, alhamdulillah, heeft hem gelukt om daar te ontsnappen. Die is weg en komt bij die mensen die op het punt waren om te vertrekken. Naar waar? Naar Irak. Die mensen waren van Irak naar Perzisch gekomen. Hij zei, mag ik met jullie mee? Ze zei, natuurlijk, kom. Hij zei, is er iemand die mij kan goed begeleiden in deze geloof? Ze zei, ja, onze meester is in Mosul in Irak. Kom. Salman Farsi, zonder met papa eens te praten, zeggen van jullie niks. Hij is een jonge man, misschien net 20 of nog niet. Hij vertrok naar Irak, komt daar, hij ziet die grote heilige man van die christenen. Hij leefde met hem, hij diende hem lange tijd. Maar subhanallah, hij besefte dat die man niet goed was. Hij pakte geld, alles van de mensen, om naam van de religie, om uit te geven. Uiteindelijk deed het alles voor eigen belang, eigen zaken en zo. Die Salman zei, nee, die man is verkeerd. Maar door respect, beschaafd jongen, heeft niks gezegd, totdat, subhanallah, die man overleed. Toen hij dood was, de mensen kwamen, Salman kan niet stellen. Zei, kijk, jullie hebben dit gegeven aan hem, met die bedoeling, maar die man was verkeerd. Iedereen zei, jij leugenaar, wie ben jij hier gekomen en jij nu zegt dit? Hij zegt, ik heb bewijs. Hebben jullie dat gegeven? Hij zegt, ja. Dus hij belooft dat uitgeven voor die religie, voor die tempel, voor dat en dat. Hij zegt, ja, ze komen, alles is bij hem hier in de schatkist of ergens. Alles zij hebben gezien, zij hebben die man echt weggegooid in de woestijn. Niet begraven. Maar subhanallah, Salman Farsi was verdriet. Wat moet ik nu doen? Hij vraagt rond, waar kan ik een muwahhid, een goede iemand vinden om mij te begeleiden naar de echte religie. Kijk, subhanallah, een jongen heeft prachtige familie, rijke familie, grote status, dat alles achtergelaten voor wat? Om het doel van het leven te vinden, de echte religie leren. En hij is nu hier bij iemand die verkeerd is. Hij werkt als een slaaf, maar uiteindelijk niks. Maar subhanallah, wat ik vorige keer zei, jij neemt één stap naar Allah subhan. Profeet sallallahu alayhi wa sallam zegt, Allah komt 10 stappen naar jou toe. Iemand heeft gezegd, in het grens met Syrië en Turkije, daar is een dorp, daar is een muwahhid. Je moet daar gaan, subhanallah, jonge, vreemd, die maakt reizen, gaat daarin zoeken totdat hij vindt die man. En subhanallah, inderdaad, die man is echt muwahhid. Bij hem, hij maakt veel kennis, hij leert heel veel over Allah, over Asma al-Husna, over alles. Uiteindelijk, vandaar, het komt tijd dat die man gaat ook doodgaan. En hij vraagt, alsjeblieft, na jouw dood, waar moet ik gaan? Hij zei, er is nog in Irak, een andere plaats, ik weet niet waar. Daar is nog een muwahhid. Je mag terug daar bij hem. En voordat hij doodgaat, moet je hem echt advies vragen. Want volgens mij, hij is de enige muwahhid op dit moment. Er is niet meer. Iedereen heeft met shirk, met bid en met koffer bezig. Alleen hij. Vraag hem van tevoren, waar moet je daarna doen? Subhanallah, die advies neemt hij. Hij komt terug naar Irak, vindt die man, bij hem leert ook en die vragen stelt en hij zegt, liever, luister, het is nu gedaan. Er is geen muwahhid meer op aarde. Je moet wachten bij de profeet, die laatste profeet is, Akhir zaman. Nabi al-Akhir zaman. De laatste profeet moet je daar wachten. Hij zei, oké, waar? Hoe?
Hij zegt, hij is niet hier in Irak, hij is niet in Syrië, hij komt onder Arabieren in Mekka. Maar hij zal vandaar weggejaagd worden, hij komt in een plaats met deze tekenen. 1. Daar is heel veel daden. Goed onthouden jongen, zeg oké, daden. 2. Beide kanten van het stad is heel lange bergen. 2. 3. Dat tekenen en die persoon zelf. Hij heeft geen sadaqa. Hij neemt altijd cadeautjes. En hij heeft een stempel in zijn schouder. Stempel der profeten. Dat er is geen profeet na hem. Dus als jij deze 3 in hem ziet, in dat plaats, dan hij is de profeet. Want Salman zegt, hoe moet ik weten dat? Wie is de laatste profeet? Toen was veel mensen, mannen, vrouwen, die beweerden dat ik profeet ben. Salman Farsi heeft alle die tekenen gepakt en subhanallah, kijk naar Qadrullah, naar andere stap van Allah, richting Salman Farsi. Hier begint oorlog tussen 2 dorpen. Salman Farsi, daar was gewoon als je oorlog, die mannen wordt als je slaaf meegenomen, alle goederen meegenomen. Salman wordt als slaaf gepakt. Hij wordt op de markt verkocht aan Jood. Die Jood komt uit Yathrib. Toen was Medina, de naam van Medina, Yathrib. Die man, Jood was daar voor zaak, hij heeft die gekocht, dus een jonge man, goede voorwerpen. Hij heeft hem gekocht, meegepakt, meegebracht. Salman komt naar Yathrib. En subhanallah, zijn doel is bekend. Onze doel is, hoe moet ik verdienen, welke auto moet ik hebben, hoe moet ik het huis bouwen, waar moet ik het wonen. Dat is helaas en meeste anderen dat doel. Het doel van hem is, hij wordt verkocht, hij is slaaf, hij moet zorgen maken. Hij kijkt onderweg, is hier een plaats die veel daden hebben, kom ik ergens dat 2 bergen lang naast die stad is, dat is het doel van hem. En subhanallah, hij komt in Yathrib, 2 tekenen, hij ziet dat. Hij ziet die bergen en het staat. Wat gaat hij doen? Hij gaat in de dadeltuin werken voor de Jood. En hij zit overal, als hij boven die dadel is heel hoog, en zit overal dadel. Hij zegt, ja Allah, inshallah ik ben in een goede plaats, maar waar is profeet, waar is profeet? Hij vraagt, mensen zeggen, wat profeet? Wat bedoel je? Hier is geen profeet. Hij heeft daar jaren gewerkt, totdat, subhanallah, van Mekka, een groep mensen van Medina was in Mekka, zij hebben bay'ah gedaan met de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Zij hebben islam geaccepteerd, zij kwamen bij Medina, zij hebben de islam verspreid voor de komst van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Was bijna meer dan de helft of bijna behalve Joden in Munafiqin, iedereen was al moslim voor de komst van de profeet sallallahu alayhi wa sallam. En dat nieuws komt bij de Salman Farsi, dat de profeet, laat de profeet hier komen. Hoe heeft het gehoord? Hij was boven die dadelboom, werken. Zijn baas beneden, die was met andere Joden aan het praten. Dat inderdaad, dat is de laatste profeet. Alles in onze boek is geschreven, dat is het de laatste. Joden wisten 100% dat hij de laatste is. En zij hebben ook gezegd, zij komen naar Medina. Als hij naar Medina komt, hij zei onze volgen. Astaghfirullah. Zij dachten dat de profeet komt bij ons en hij zal onze kiezen. En toen hij kwam, nee. Hij zei, dat is islam, dat is de laatste. Jullie zijn 1 stap achter. Na Musa, jullie moesten Isa accepteren en na Isa moesten mij. Maar jullie hebben dat ook niet gedaan. Maar het is nog steeds tijd om tauba te doen komen bij mij. Maar jullie lopen heel achter. En zij hebben het niet gedaan. Maar toen Salman was boven en die mensen 2 praten over profeet, laatste profeet, achter Salman is hier. Hij komt naar beneden en zegt, wat? Profeet, laatste? Oh Salman, wat ben je aan het doen? Werken? Waarom kom jij vragen dit? Hij was onbewust. Het doel van het leven komt heel dichtbij. En subhanallah, hij zegt, ik was niet bij wat ik doe, wat ik zeg. Ik ging terug, ik moest van die bos werken, daden plukken. Totdat de dag klaar was, hij komt beneden, hij pakt stukken daden en rent naar buiten en vraagt, waar is de profeet? Totdat hij bij de Masjid Quba kwam eerst, toen de profeet sallallahu alayhi wa sallam daar kwam en zag de profeet sallallahu alayhi wa sallam. Hij geeft hem, ja Rasulullah, dat is sadaqa voor jou.
profeet sallallahu alaihi wasallam pakt en geeft aan de sahaba, zegt, deel dat onder de arme mensen. Allah, Salman, dat is de eerste teken. Dat is mooi, alhamdulillah. Hij was een beetje zenuwachtig, kijk, ging dadelijk weer. Hij rent terug. Hij pakt weer dadelijk. Hij komt. Hij komt en zegt, ja Rasulallah, dat is voor jou cadeau. Professor zegt, alhamdulillah, jazakallahu khair. Hij pakt eentje eten en ook. Dat is Allahu Akbar. Dat tweede teken is ook goed. Nu de derde, de moeilijkste. Hoe kan ik die stempel zien in zijn schouder? Wat moet ik doen? Hij heeft echt geen raad. Hoe kan ik dat zien? Is beschaafde man. Kan je niet zeggen, ja Rasulallah, ik wil jou geloven, maar eerst dan wil ik jouw schouder zien. Doe jouw kleding uit. Die kan nooit doen. Zo alhamdulillah beschaafd die jongen naar de... Wat je leert bij de geleerden is de eerste is gedrag, akhlaq. En als je akhlaq leest, kennis heeft geen zin. Eerste akhlaq en daarna is kennis. En subhanallah, hij wacht voor die kans wanneer. En subhanallah, qadrallah, Allah maakt alles voor hem makkelijk. Hier komt nieuws dat een sahaba is dood. Die wordt begraven. Salman ging op. Ik zei, het is een warme dag. Misschien profeet gaat kleding wegdoen of zo. Inshallah, ik ga zien. Zijn ze bezig met het graven en die man begraven. En Salman is gewoon op zoek naar die laatste teken. Hij gaat die kant, hij gaat die. Uiteindelijk, hij wordt een beetje open. Dus ik kan toch niet. Ga gewoon staan. Echt. Allahu Akbar. Zoals Allah, profeet, dat bekend maakt. Ja Rasulullah, iemand is op zoek naar iets. Laat hem zien. Wat gebeurt? Hij staat, profeet loopt rond die begrafenis, alles maakt. Hij komt voor de Salman zitten op de grond. En hij doet zijn rida naar achter. En hij ziet die moord. En hij schreeuwt en huilt en gooit zich op profeet sallallahu alaihi wasallam. En kust zijn stempel zegt, ja Rasulullah, shadu an la ilaha illallah wa anta Rasulullah. Hij pakt hem, omhelst hem. Zegt, ja Salman, jij bent een voorbeeld voor die anderen. Tegen sahaba zei, weet jullie wie hij is? Subhanallah, profeet sallallahu alaihi wasallam, anba'ul ghaib. Ding is dat hiervoor is gebeurd, hierna gebeurd, Allah maakt voor profeet sallallahu alaihi wasallam al bekend. En profeet sallallahu alaihi wasallam wist dat. En hij zei, kijk, hij heeft dat gedaan, dat gedaan. Zoveel moeite heeft gedaan, eigen stad verlaten, familie verlaten, alle geld verlaten. Misschien vergelijken met tegenwoordig, enige zoon, hij was miljonair, alles verlaten. Wat deed hij? Komt als slaaf bij slechte mensen werken. Hij reist naar Turkije, naar Syrië, komt terug bij anderen. Het doel van het leven moet hij hebben. Subhanallah, hij heeft het uiteindelijk gevonden. Zo is het sahaba. Daarom Allah zegt, radiyallahu anhum. Ik ben tevreden van deze groep mensen. Dus dit is voor ons les. Eentje is onze huswatul hasana, Mohammed sallallahu alaihi wasallam. Maar hij is bijzonder. Hij is profeet. De sahaba is geen profeet. De sahaba hebben iets gedaan om die niveau te bereiken. Het doel, zegt duidelijk, maar dat is het doel van mijn leven en hij gaat daarvoor. En wij moeten nu vergelijken met sahaba, met het doel. Wat zij hebben gedaan, welke moeite hebben gedaan, wat eigen leven opgegeven. Alles, totdat dit doel hebben zij bereikt. En subhanallah, wat is zijn niveau in deze dunya, in Yawm al-Akhir? Koran zegt, ik ben tevreden, Allah zegt van jullie. En subhanallah, laat eens de punt over Salman Farsi. Toen alles klaar was, alhamdulillah, Fatul Makkah, alle moslims overal hadden nu de islam verspreid, iedereen was goed. Tussen de Muhajirin en Ansar was een discussie. Wat is Muhajirin en Ansar? Muhajirin is de moslim die hebben gevlucht van Mekka naar Medina met de profeet sallallahu alaihi wasallam. Dat wordt genoemd Muhajir, meervoud Muhajirin. Wat is Ansar? Van Nasr. Ansar is Ahlul Medina, bewoner van Medina, dat zij hebben de Muhajirin geholpen. En daardoor hebben zij die naam gekregen, Ansar. Iemand die helpt, Nasr. Dus de moslims waren twee groepen, niet derde. Eén,
Muhajirin, 2 Ansar. Klaar. Tegenwoordig is 3 groepen onder de moslim. Muhajirin, Ansar, de rest van de islam, wij. Maar toen was 2. En deze 2 groepen met elkaar beginnen te discussiëren. Bij wie hoort nou Salman Farsi? De Muhajirin zei, hij is ook gevlucht uit Persisch eigen land, hij is Muhajir. De Ansar zei, nee, voordat jullie komen, hij was hier. Hij heeft jullie daden gegeven en geholpen, hij is Ansar. Beiden hadden goede reden. Ze zeiden, we gaan naar de profeet sallallahu alaihi wasallam. Want de Koran zegt, als je hierin vraagt, is niet duidelijk. Jullie moeten terugkeren bij Allah en bij zijn profeet. Zij komen bij de profeet sallallahu alaihi wasallam. Ja Rasulullah, bij wie hoort dan Salman Farsi? Bij de Muhajirin of bij de Ansar? Wat zegt de profeet sallallahu alaihi wasallam? Allah. Hij zegt, Salman Farsi hoort niet bij Muhajirin, hoort niet bij de Ansar. Hij hoort bij Ahlul Bayt. Hij is van mijn familie. Allah. Dat is wat hij heeft gedaan, wat hij heeft hier bereikt. En uiteindelijk, alhamdulillah, hij is een van de bewoners van de paradijs. Eeuwig gelukkig. Nu, beste broeders, wat was mijn bedoeling met deze verhaal? Dat wat wij nu doen, dat is ook een soort hijra. Hijra is niet alleen dat je van één plaats naar andere plaats. De mooiste hijra is innerlijke hijra. Dat jij bent iemand met een levensstijl, met een doel wat wij nu hebben. En als je dat niet goed is, verlaten, kom naar een andere doel wat islamitisch is, dan heb je hijra verricht. Dit leven wat hier is, heeft invloed op jou. Zo was het mijn leven. Maar subhanallah, met rahma van Allah subhanahu wa ta'ala, opeens heb ik nagedacht, wie ben ik? Wat is mijn identiteit? Ben ik moslim? Als je kijkt, mijn leven met een niet-moslim heeft helemaal geen verschil, hetzelfde. Alleen ik zeg, ik ben moslim. Of om te bidden of niet. Alleen bidden is niet alleen. Ja ayyuhalladhina amanu, udkhulu fi silmi kafa. Ben je mu'min? Ben je gelovig? Kom volledig in de islam. En subhanallah, ik had altijd zo'n mooie baardje of scheren zo. Sorry, ik wil niemand bedoelen. Zo vond ik het mooi. Dat is wat ik vond. Dat is de waarheid. Maar subhanallah, uiteindelijk, toen heb ik mijn profeet sallallahu alaihi wasallam leren kennen. En Allah zegt, jij moet van hem houden meer dan jezelf. En toen was dat voor mij genoeg. Dat oké, ik wil zo, maar mijn profeet wil niet zo. Inshallah, laat maar. Dit is een hijra. Dat wij onze levensstijl veranderen naar islamitische levensstijl, maar inshallah heel rustig gaan. In één keer gaan wij vallen. Daarom is deze lessenreeks heel belangrijk, broeders. Alsjeblieft tijd voor maken. En door die kennis, we kunnen Allah vrezen. Wallahi, zonder kennis, iedereen zegt, ik ben toch goed. Ik doe niks verkeerd. Andere mensen doen dat, dit, ik ben goed. Maar subhanallah, als je kennis opdoet wat onze verantwoordelijk is, wij zijn echt verkeerd bezig. Excuseer. Wij zijn meer dan 90% bezig met dunya, misschien 5%, 2% met onze religie. Terwijl de religie, als je inshallah voor ons duidelijk is, de hoofdweg, dat is, de rest dunya is welkom. Kom, zaak, geld verdienen, diploma's hebben, alles is marhaban, is prachtig. Maar eerst duidelijk, dat is het doel van mijn leven. De allereerste vraag. Waar is Allah? Kunnen wij Allah zien? We praten niet op basis van islamitische bronnen. We praten op basis van verstaan en akkel. Logica als je mens. Want het is belangrijk ook dat wij niet in het islamitische land leven. We kunnen niet zeggen, Allah zegt, Qul huwa Allahu ahad. Allah is eentje. We zeggen, ik geloof jouw Koran niet. Praat met logica, jij weet wat Allah, waar is Allah? Is het 1, 2? Beginnen we inshallah 1. Als er een vraag is naar iets dat het niet bestaat of niet te zien is, we willen die uitleggen, dan wij gaan instrumenten gebruiken. Met welke instrumenten gaan wij op zoek naar antwoord? Als een voorbeeld. Er zijn heel veel voorbeelden
Maar bijvoorbeeld nu, iemand wil bouwen. Iemand wil bouwen, hij heeft grond, hij wil 10 verdiepingen bouwen, zo design, dat en dat. Hij heeft iemand nodig om bij hem advies vragen, ingenieur. Kan dat? Hij gaat door die kennis, die instrumenten gebruiken, die grond is stevig, kan dat, hoe moet die gegraven worden, fundamenten, die middelen gebruiken. Hij kan alles gewoon op rij zetten en dan zeggen, ja, dat kan niet en dat, bla bla. Uiteindelijk, dat is het kosten. Als je die man in de staat is om te betalen, dan is het goed, die kan gerealiseerd worden en het komt wel. Nu, mens vraagt aan de mens, waar is Allah? Nu, met welke instrumenten mens gaat op zoek? Natuurlijk, de mens wil dat bewijzen. Wat heeft mens? Mens heeft 1. Verstand, akkel. 2. Mens heeft zintuigen, die alles moet hij gebruiken. 3. Mens heeft fitra, aanleg, die gaat hij gebruiken. Deze zijn ook andere, maar ik maak het kort. Deze zijn instrumenten die we gaan op zoek voor deze antwoord. 1. Zintuigen. Welke zintuigen is heel belangrijk voor deze vraag? Natuurlijk oog. De oog moet kunnen Allah zien. Oké. We gaan de oog eens te bestuderen van de mens. Wat is de vermogen, de capaciteit van een oog van de mens? Als we kijken, de zintuigen, de oog heeft beperking. Hoe beperking? Hij kan bepaalde dingen niet zien. Die dichtbij is of die gaat te ver. Een vliegtuig die heel ver is, je ziet uiteindelijk, die zie je niet. Die is wel, maar je kan niet zien, die is buiten van jouw zintuigen. Of bijvoorbeeld hier in de lucht zijn heel veel kleine molecuultjes, we kunnen dat niet zien, maar met de apparaat is vol hier. Maar ik bedoel niet dat Allah heel ver is of heel klein is. Andere voorbeeld, ik kan mijn eigen lichaam niet zien met mijn oog. Ik kan nooit mijn rug zien. Ik kan nooit mijn eigen gezicht zien. Ik heb middelen nodig om dat te zien. Ik kan mijn nek niet zien. Hablul Warid, Koran zegt dat is dichtbij. Maar ik kan die Hablul Warid nooit zien. En subhanallah, dit heeft alles. We praten niet over wijsheid van Allah subhanahu. Waarom Allah heeft zo eens gemaakt, dat kan niet draaien. Dat is andere lessen. Maar hier komen we bij deze punt dat de oog is beperkt. Hij kan niet alles zien. Eén van die iets dat wij geloven is de enige God of Allah. Maar onze oog is niet in staat om Allah te zien. Die is hier, maar wij kunnen hem niet zien. Zoals wij hebben voorbeeld gegeven. De oog kan niet alles zien. Klopt dat? Ja, logisch ja. Dan dit is ook logisch. Allah kunnen wij ook niet zien. Doordat de oog kan niet alles zien. Oké. Dan zegt, oké meneer, jij hebt gelijk. Oké, door oog niet. Maar jij zegt, ik geloof. Hoe hij hieruit ziet. Jij hebt toch boeken, Koran. Hoe ziet Allah hieruit? Oké. Dan is het sprake van kennis, van akkel, van verstand. Dat ik moet zoveel kennis hebben om iemand te overtuigen. Iets dat ik heb het niet gezien. Hij is niet gezien, maar ik moet hem goed voor hem beschrijven. Deze ilm, deze kennis dat Allah heeft aan ons gegeven. Of we laten Allah gewoon dat wij kennis hebben. Is die kennis perfect? Is deze ilm, akkel, verstand dat hebben, is dat perfect? Kan die alles beschrijven? We gaan dat kijken. Absoluut niet. Vanuit de islamische kant, Allah zegt, ik heb van ilm, kennis en jullie heel klein beetje is gegeven. Maar dat laten we opzij. We praten niet over Allah in Koran. Ik zeg bijvoorbeeld, kan jij de smaak van een fruit voor mij beschrijven? Bijvoorbeeld appel. Is appel zoet? Of is het zoet? Hoe is de smaak? Leg mij uit. Als jij zegt zoet, welke zoet? Zoet van suiker, zoet van honing, welke zoet? Het komt niet bij mij 100% zoals die smaak is. Maar dan zegt hij, ja, dan als je het proeft, dan weet je het toch? Ja, maar nu we praten over iets dat wij hebben gezegd, dat oog is niet in staat te zien. Maar het gaat over uitleg.
kunnen wij alles die zeker zo is uitleggen? Niet. Maar als je een stapje moeilijker het maakt, bijvoorbeeld bij ons in Afghanistan, we hebben een soort andere arbeid. Die is zwart, niet rood. Kan ik jullie uitleggen hoe dat eruit ziet, hoe dat lekker is? En jullie exact beseffen als jullie eten zeggen, oh ja, die broeder toen heeft gezegd, dat is het. Ik kan niet, jij ook niet. En nog moeilijker vraag. Kunnen wij bijvoorbeeld iets noemen wat wij wel kennen, maar een nieuwe soort, dat het helemaal nieuw is? Wat bedoel ik? We kennen heel veel soorten dieren. Kunnen wij een soort dier noemen, beschrijven, die helemaal nieuw is voor iedereen, dat niemand heeft dat gezien? Kan dat? Normaal, ik vraag iedereen, maar tijd tekort is absoluut niet. Kan ik? Niemand dat kan. Bijvoorbeeld, iemand heeft gezegd ooit, ik kan wel een dier, die heb je nooit gehoord, maar die bestaat niet, maar ik kan het wel beschrijven. Luister, een dier zo groot is dat die hoofd van die dier is net als een berg. En achter zijn rug is echt vuur. En die is echt een kleur die niet te beschrijven is. Ik zei, nee, dat is niks nieuws. Ik weet berg, ik weet vuur. En jij komt met het verhaal dat het niet te beschrijven is. Ik zeg, beschrijf iets. Voor mij berg, vuur, alles is bekend. Zeg iets dat het helemaal nieuw is. Dat niemand heeft het gezien. Onze akkel, onze kennis, dat kan ook niet. Om iets, wij hebben nooit gezien, kunnen we wel beschrijven. Die kan niet. 1. We kunnen Allah niet zien, want deze ogen heeft die capaciteit niet. Waarom niet? Allah heeft niet gegeven. Want Musa a.s. heeft gevraagd, ja Allah laat mij zien. Hij zei, ik kan niet. Die verhalen van de islamitische Koran laten we, dat is voor later inshallah. Maar we praten over logisch. Dus wij hebben vanuit verstand, akkel vastgesteld dat ogen kan niet alles zien. Kennis. Kennis is niet in staat wat je niet gezien hebt beschrijven. Dat kan niet. De laatste aanleg. Wat is aanleg? Fitra. Fitra van de mens. Wat is fitra? Ik leg kort uit van het islamitisch, maar we gaan niet over dat praten met andere mensen. Fitra is iets dat Allah heeft gemaakt. Yani subhanallah, wat wij mooi vinden, wat wij willen graag, wat wij willen gewoon rust, wat we willen lekker, alles, die zit in onze fitra. Waarom? Sorry dat ik het gezegd, vrouwen zijn leuk voor de mannen. Dat is in onze fitra, is heel normaal. Waarom wil je rijk zijn? Waarom? Alles in onze fitra, zo heeft Allah gemaakt. Waarom Allah in de Koran heeft beloofd in Jannah veel vrouwen? Want in onze fitra zit dat, we willen graag. Als het die niet in onze fitra was, wallahi, had Allah andere voorbeeld in Jannah genoemd. Maar omdat in deze dunya dat in onze fitra zit. We willen graag vrouwen, en alhamdulillah, een moslim kan 4 keer trouwen, hier misschien moeilijk. Maar in Jannah is het makkelijk. Dus dat is onze fitra. En wat is nu fitra met niet-moslim als wij praten? Wij vragen deze meneer, mevrouw, heb je ooit wakker geworden in de ochtend en ben je gewoon boos, verdriet, chagrijnig en je weet niet waarom? Iedereen naar je kijkt en zegt, sorry collega, wat is aan de hand met je? Ja, niks. Maar niks, die geeft heel veel dat hij is verdriet, zij is verdriet. Maar hij weet niet waarom. Ik ook, jullie ook. Soms is het gewoon, je hebt die dag niet. Eén dag, je wordt wakker, je bent heel blij. Je zegt, salam alaikum. Die andere ook, wat is vrolijk, hij heeft die loterij is gewonnen, wat is met hem gebeurd? Je bent gewoon gelukkig, blij. Waarom? Subhanallah, dat zit in onze fitra, we weten niet waarom. Die fitra, aanleg, is niet onder controle van ons. Dus wat we hebben net alles geëvalueerd, 3 instrumenten, die met die kunnen wij op zoek gaan naar waar is Allah, hoe hij eruit ziet. Oog, beperkt, niet de capaciteit om Allah te zien. 2, de akkel, de verstand kan niet uitleggen iets die nog niet gezien hebben, hoe hij eruit ziet. 3, aanleg, fitra, wij hebben daarop geen controle.
Dat alhamdulillah, inshallah, duidelijk. Als je tijd is, jullie kunnen hier over alles vragen. De andere punt. Oké. Is zoiets eentje of twee of drie of meer? Veel mensen zeggen, nee, 3 goden kan niet. Als het dat was, hadden zij ruzie. Dat is foute antwoord, vind ik. Want mensen die kunnen samenwerken, shuraka, hoe zeg je, vernotenschap. Zij kunnen gewoon werken, mens. Goden, die zijn superieur. Hoezo? Waarom maken zij ruzie? Dat is een foute antwoord. Zij kunnen wel samenwerken. Maar wij gaan onderzoeken die samenwerken tussen 3 bijvoorbeeld, noemen wij 3. In India is meer dan 100. Slang is ook, koe is ook, olifant is ook, bajrangbali noemen zij dat. Alle soorten. Maar hier bijvoorbeeld zeggen zij 3. Waarom kan niet 3? Logica, akkel. Alhamdulillah. Onze religie is op basis van akkel en nakkel. Verstand en ook overlevering. Welke het Koran en Sunnah. Van andere religie, akkel moet je niet gebruiken. Als je zegt 3, je zegt ook 3. 3 is 1, 1 is 3. Wat? Cappuccino, thee, melk. Ja, dat is laag. Waarom kan niet 3? Oké, wie heeft deze universeel gemaakt? Wie heeft de aarde gemaakt? Wie heeft de zon gemaakt? Welke 3? Hebben zij opeens samen nagedacht, maken wij zoiets? Of nee, eerst was 1. Daarna is die heeft die gemaakt, die heeft die gemaakt, of samen gemaakt. Als je gemaakt, dan dat is de superieur. Die zijn niet God, die zijn gemaakt, die zijn makhlouk. Maar als ze in één keer waren, en nu willen zij makhloukat, de schepselen maken, dan moeten zij met elkaar toch dat bespreken, akkoord gaan. Die akkoord tussen hun is zwakheid. Als je ene zegt, ik maak de aarde, daarop moet mensen leven, die andere zegt, is goed. Dus die is niet de superieur die maakt. Die heeft nodig die goedkeuring van die andere en van die andere. Als je die andere 2 heeft niks te maken, dan zijn zij geen God. De eentje is wel. Dus dat kan niet. Logisch kan niet 3. Waarom? Zoals ik kan deze voorbeeld nog uitbreiden, maar inshallah voor jullie is duidelijk dat als je 3, dan moet tussen deze 3 overeenkomst zijn. Elkaar goedkeuren, zeggen zij goed. Als je dat goed, die ene heeft de goedkeuring van anderen nodig heeft, nodig bestaat niet bij Allah. Allah heeft niks nodig. De God, de superieur, de macht, de enige die heeft niet nodig. Iets nodig, niks nodig. Dus die goedkeuring, zij hebben niet nodig. Maar hier komt een andere vraag, zoals ik het net zei in India. Zei nee, dat is arbabul makhlukat, betekent ieder God heeft iets gemaakt en die andere heeft niks te maken met die. Bijvoorbeeld eentje heeft de zon gemaakt, andere de aarde, de man, eentje de mens, eentje de djinn, eentje de olifant, eentje de planten. Heel veel, oké. Dat is een beetje goed. 1. Zwakheid. Dat die ene die God is, hij heeft niks te maken met andere makhlukat. Hij is niet God van dat. Dus dat is weer niet echt. 2. Subhanallah. Alle makhlukat heeft met elkaar relatie. Alles. En dat is echt iets moois. Stilstaan, denk maar na. Mens met dier, mens met planten, planten met de zon, zon met regen, regen met aarde, sterren met fruit. Alles heeft met elkaar te maken. Wie heeft deze relatie in stand gebracht? Dus hebben die 2 goden met elkaar besproken. Zei goed, oké, als de zon niet komt, de plant gaat niet groeien. Dan de God zegt, oké, voor de God van de plant, ik laat daar de zon schijnen, dan die groeit. Dan is het weer een soort overeenkomst, zeggen oké, goed, nee, dat kan niet. Dus kan niet 3, kan niet apart voor iedereen, dat kan niet. Met 8, inshallah, jullie kunnen het beter verwoorden, maar inshallah, dat is duidelijk. De allerlaatste kan alles van zichzelf. Het bestaan is zoals veel mensen zeggen, hier, het is van zichzelf. Zoals plant die groeit, die gaat dood, is weg. Mensen is ook zo. Alles is van zichzelf. Subhanallah, een kleine verhaal van Abu Hanifa. In zijn periode
was heel veel firaq, heel veel groepering met andere gedachten. De ene zegt alles is van zichzelf, de andere zegt nee. Allah heeft gemaakt, Allah heeft losgelaten. Wie doet wat? Allah heeft wel niks te maken met heel veel andere gedachten. Khawarij was in die periode. En subhanallah, Abu Hanifa met deze mensen, die atheïsten, mensen die zeggen alles is van zichzelf, heeft afspraak. Zegt die grote geleerde, kom met jullie praten. Zij hebben afgespraak om een bepaalde tijdstip. Maar wat gebeurt? Abu Hanifa komt bij die afspraak te laat. Die mensen zeggen, wat is dat voor een imam? Hij kan niet op tijd komen. Heeft hij die waarde met ons praten? Zij wilden weggaan, toen komt Abu Hanifa. Abu Hanifa komt en die zegt, wat is met jullie? Jij komt toch met ons praten, je bent te laat. Afspraak is toch afspraak? Abu Hanifa zegt, luister, ik heb goede reden. Weet je wat gebeurt? Ik heb een goede reden. Ze zei, nee, zeg maar. Ik zei, die Abu Hanifa zei, ik kom op tijd vertrokken naar jullie toe. Onderweg opeens voor mij begint een grote boom te groeien. Die is groot geworden opeens. En dan tak, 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 die was in een stukje planken wordt geworden. Van de iemand viel een groot ijzer. Die wordt kleine spijker. En die alle planken komt naast elkaar, die spijker komt alles dicht maken. Een mooie boot, die ging in de water. Die mensen zeggen, hebben jullie gek opgeroepen met ons praten? Die is toch gek? Kan zoiets? Hij zegt, luister liever, dat is ook mijn vraag. Een boot is toch een simpele ding van huid. Hoe kunnen jullie beweren dat jij als mens, jij van zichzelf gekomen, deze prachtige mooie wereld, alles is van zichzelf en jij gelooft die ene boot niet? En subhanallah, die mensen waren helemaal stil. Die op zoek waren naar waarheid, zij hebben gelijk kalima shahada gezegd. Die mensen die om kalb zich iets slechts, zij gingen gewoon weg. Zij hebben dat, ja wat? Ja, van ze. Maar zo, heel logisch, kan dit alles van zichzelf? Kan niet. En nog één punt, inshallah, tijd is hier. Sommigen zeggen, dat is toevallig. Het is een soort infijar, een soort explosie. Het is gewoon van zichzelf. Het toevallig is zo gebeurd. En het gaat ook toevallig weg. Dat is ook in gedachte. En subhanallah, de geleerden hebben echt een mooie uitleg gegeven. Zij zei, niks kan toevallig. Wat je zegt, dit woord is subhanallah, wat in alle talen wordt gebruikt, is verkeerd toevallig. Het is qadr, het is lot van Allah, als je mensen geloven. We geven deze voorbeeld. Kan toevallig, pak 10 muntjes of 10 kraaltjes met 10 soort kleuren. Begrijp je inshallah jullie mij? We pakken 10 kraaltjes van tasbih of iets met 10 soort kleuren. Rood, zwart, bruin, paars, noem maar op. Alles doe in je zak. En ik zeg, meneer, toevallig pak gelijk van jouw zak de rode kleur. Je kijkt niet, alles is hetzelfde vorm. Kan je die gelijk de rood brengen voor hem? Kan dat? Volgens wiskunde kan 10 keer, als je kans hebt, als je geluk hebt, je gaat 10 keer proberen, misschien 10 keer, 9 keer pak je verkeerde en de laatste als je kans hebt, dus je hebt alles geprobeerd, de laatste kan wel de rood komen, toevallig. Dat is geen toevallig, want dat is 9 keer daarna. Als je de eerste keer brengt, dat is toevallig. Maar dat is niet overtuigend. Volgende. Zeg, leg het kraaltje terug in je zak. Nu, pak eerst voor mij rood, daarna zwart. Kan dat? Eerst zo alle 10 hetzelfde en dan zwart. Weer volgens wiskunde. Hij heeft de eerste keer 10 keer doen. Als je geluk hebt, kan de rood. Maar voor de zwart, hij 10 maal 10 heeft 100 keer nodig. Om te proberen die rood ook terug te leggen. Weer rood. En als je zwart, nee, terug. 100 keer
kan, volgens wiskunde, volgens vermoeden, als je geluk hebt, bij 100 keer kan. De eerste zwart en daarna rood. Maar we gaan tot 10. Tot 10 ga je op een cijfer die kan niet gelezen worden. Dat betekent kan niet. Je kan niet 10 kraaltjes maar uit je zak op juiste volgorde naar voren brengen. Dat kan niet. Dat is wallahi de prachtigste, mooiste experiment. Iemand zelf wil dat doen of anderen. Als je dat kan, dan ik geloof dat alles is toevallig. Als je dat niet kan, subhanallah, kijk naar de hemel. Kijk naar die miljoenen sterren. Kijk naar de zon. Kijk naar de aarde. Hoe kan dat toevallig die gemaakt zijn en op bepaalde ritme alles draaien en niks botst met elkaar, niks neemt te ver van elkaar. Hoe kan dat toevallig? Subhanallah, de positie van de zon met aarde, als je dat een beetje bestudeert. De zon en ronde vuurballetje, van wat is dat? Zij zeggen zoveel miljoen jaren die heeft geleefd, nog zoveel miljoenen dan gaat dood. Dat is de onkennis. Maar vertel mij, zoveel miljoenen jaren, welke brandstof in die balletje zit die niet verdooft? Zij hebben 2 eeuwen geleden gezegd dat de binnenkant van de zon is van een soort vloeibare middel, die heeft miljoenen graden temperatuur. Buitenkant van de zon is van een soort metaal, helium. Maar meer dan 1 eeuw geleden in Frankrijk en Engeland zei ze nee, dat is geen ijzer. Dat is gedrukte gas rondom de zon. En dichtbij de apparaat kan dat meten, is 550 graden. En als je wat daar dichtbij komt, is gewoon weg, wordt verbrand. Subhanallah, hoe kan dit toevallig zoveel miljoenen jaren leven zonder iets te veranderen in dat? Als je zo warm is, die moet toch van vorm een beetje veranderen. De sterkste ijzer, als je die weer heet maakt, die gaat van vorm veranderen. Maar van wat is dat die de vorm gaat niet veranderen? Wie geeft hem de route dat de aarde, je moet zo hier draaien, 1 keer in het jaar, niet dichtbij, niet ver. Als het dichtbij gaat, alles branden. Als je ver, hayat, leven gaat weg. Waarom brandt die bossen in Australië, Brazilië, andere landen? En dat seizoen van het jaar, die komt dicht bij de zon. En daardoor, subhanallah, als je de aarde van zichzelf was, die kan toch een beetje die kan gaan. Als je dichtbij is, gaat de aarde branden. Als je ver is, wordt koud, is geen leven. Want de zon is bron van het leven. Water is bron van het leven. Zuurstof is bron van het leven. En wie geeft deze 3? Allahu Akbar. Wie geeft zuur? Subhanallah, met deze coronaprobleem in Afghanistan is geen zuurstof. Dagelijks mensen gaan dood. Maar denk 1 keer na. Zoveel jaren heb je gratis zuurstof gebruikt van Allah subhanahu wa ta'ala. Heb je ons bedankt? Heb je hem bedankt? Mensen, als je 1 ballon brengt, zij kunnen zeggen levenslang, wij zijn jou dankbaar. Jij hebt ons gered. Allah heeft je miljoenen liters zuurstof gratis gegeven. Besef je dat? De zon, subhanallah. Als het zon duister is, de moslim moet toch tauba doen, bidden en zo. Mensen zeggen, dit is vroeger die mensen met achterlijke gedachten. Dat is gewoon een soort gebeurtenis tussen de maan, tussen de zon en dat. En dat is niks erg. Subhanallah wil jou wakker maken. En stel maar voor dat dit blijft gewoon zo. Allah zegt, blijf maar. De zon niet meer schijnen op aarde. Dan is het geen leven meer. Of
Jij doet tawbah, jij doet salat voor die zonduisternis. Waarom? Omdat Allah heeft de zuurstof niet eventjes weggenomen. 2-3 minuten, je kan de zon niet zien, dat is niet het probleem. Als Allah geeft deze bevel, zuurstof is toch ook bron van het leven. Als hij zo had bepaald dat 2-3 minuten op aarde geen zuurstof, wat ging gebeuren? Iedereen gaat dood. We kunnen niet 3 minuten zonder zuurstof. En dat is, subhanallah, iets dat de mensen moeten nadenken. Dat de mensen moeten weten, dat is heel machtig. Allah. En inshallah, zoals ik net zei, dat is alles met logica. Nu, wij zijn met dit punt gekomen dat bestaat in Allah. Nu, alhamdulillah, wij zijn moslim. Wij zeggen, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammad Rasulullah. Ons doel van het leven is, wij gaan Allah leren kennen. We gaan de Rasulullah leren kennen. En dan wij zijn, inshallah, op het juiste pad. Wij gaan het doel bereiken. Jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum.